Ik heb nu inmiddels al over de 200.000 kilometer gelopen. Ja, ik ben al 5 keer nou de wereld rond. Ja, dat is toch Ja. niet te geloven? Nee, dat geloof ik zelf ook niet, maar, maar het is toch zo. Nou, toch jou ultrarennen en hutkuieren. Wat is er nou zo mooi aan? Ik vind het schitterend. Zo'n mooie sport. Het ene been voor het andere zetten. Ja, het is heel makkelijk. Er staat niks voor. In 1970 is het begonnen. Ja, waarom? Ja. Nou, toen ben ik met vriendinnen ongeveer 10, 15 kilometer gaan lopen. En toen dacht ik van, goh, wat is dit leuk. En zo bouw je dat langzamerhand bouw je dat op. Dat gaat vanzelf. Je vindt het steeds mooier en mooier en mooier. Ja, schitterend. En vooral die omgeving hier, hè, die natuur. Ik kan ze niet meer tellen. Ik probeer er ook niet meer te doen. Nee, het is er zoveel. Ik heb het wel geprobeerd, maar dan doe ik het niet meer. Nee. Wat vind je nou de mooiste? Nou, dat was met Parijs Colmar van Joop Zoetemelk heb ik een beker gekregen toen ik in Frankrijk liep. Ja. Maar lag niet Joop. Dat doe je een speciale tocht, hoe lang wie die? 518,5 kilometer. In 77 uur en 40 minuten. Constant. Ja? Ja, constant. Net sliepen. Nee. Ja, als je gaat slapen, ja, dat kost tijd en tijd kost kilometers. Dus dan kan ik niet lopen en ja, dan kom ik niet op tijd bij de controleposten en ik lig eruit. En dat wou ik niet. Doorzetten. Ja? Ja, zo'n tocht kun je nooit van je leven trainen. Dat kan gewoon niet. Het is gewoon het verstand op nul zetten en showen en showen en showen. En als het op een gegeven moment denk van het wil even niet, dan ga je om je heen kijken en denk je, goh, wat is de wereld toch mooi. Wat is het hier toch mooi. Mooi, daar is hier een mooi huis. En op zo'n manier probeer ik er dan verder te lopen. Ja. Ja? Ja. Dus dat is toch net normaal, zoveel kilometers? Ja, je staat er niet bij stil. Het gaat vanzelf. Ja. Ik kan er geen antwoord op geven. Ja. Maar het is net echt bekend, zeg maar. Ah nee, wandelen is helemaal niet bekend. Helemaal niet bekend. Nee. Nee, hè? Nee, echt niet. En jo ben ik net zo van, ik let even al mijn bekers hier aan de buurt. Nee, daar hou ik niet zo van. Oh, ik ben wel bescheiden. Ja. Ja. Hij moet van 4 komen. Ja! Nee, die is van Tour d'Alsace. Die is er niet eens. Oh jongens. Ah jongen, maak het uit, doe deze maar joh. Deze is van Joop Zoetemelk. Vroeger was ik dus kleuterjuf van groep 1 en 2 en dan ging ik alleen maar in het weekend wandelen. En dat was het dan. En nu ik dus meer vrije tijd heb, dan ga ik dus ook meer in de week dus wandelen. Vind ik heerlijk. En dan liefst 's morgens zo vroeg mogelijk. Om 5 uur in de zomer weg. En vanmorgen ben ik om 6 uur weggegaan. Oh, het is zo mooi joh. Zo'n mooi stukje leven. Oh, schitterend. Nou, als ik een kort tochtje bij mij heeft, dan is gewoon de Linde rond is 15 kilometer. Maar vanmorgen heb ik 26 kilometer gelopen. Oh, natuurlijk. Ja. En ik probeer dus 1 keer in de week een 40 kilometer te lopen. Je zou wel zeggen, waarom nou proberen? Ik heb sinds eind maart een nieuwe knie gekregen en dan ben ik op mijn manier aan het revalideren. Want ik ben straks wil ik weer naar die lange tochten toe. Ik wil weer naar de 100 kilometer toe. Ik ben nog niet klaar. Nee? Nee, ik ben nog niet klaar. Wat heb je nog op het lijstje Nou, staan dat dan? wil ik heel graag. Ik wil heel graag in eind januari naar de bos toe, 100 kilometer. En weet je waarom? Ik heb hem 34 keer gelopen. En ik wil hem voor de 35e keer lopen. En ik heb nog eentje, 160 kilometer, Nijmegen-Rotterdam. Die heb ik voor de 38e keer gelopen. En die wil ik nog, die 2 wil ik erbij halen. Oh, dat wil ik nou zo graag doen. En dan zeg ik, nou ja, dan zie ik het wel. Maar dat wil ik nou zo graag halen. Daar train ik nou nog voor. De kop wil wel, maar het lichaam moet ook nog een beetje wat meer, op dit moment nog wat meer meewerken. Ja. Moet geduld hebben, maar heb ik wel. Ja? Proberen, hè. Ik voel me nog heel jong voor binnen. Oh ja. Hoe oud ben je? 77. Godvergimme. Wat is dat ding? Wat vind je van de hobby van de vrouw?
Ik vind het hartstikke mooi hoor. Ja, echt wel. Ja. Nou, ik heb zelf ook wel gelopen, maar niet die lange stukken. Niet Net dat extreme. nee, mijn langste is ooit 200 geweest. Oh. De Elfstedentocht. Oh ja. Maar dan in één keer. Ja. 32 uur. Nou, het is altijd een beetje extreem bij hem, of net? Nou, nee, extreem weet ik niet, maar dat was mij toen genoeg. Toen wel, hebben we 2 keer gedaan. Zij is het 7 keer gedaan. Ja, moet dan toch een meer hebben. Ja. Maar verder dan... nee, we vermaken ons best zo, op deze manier. Nee, die is toch niet. Godverdorie me. Nou, let maar, jij bedoel... Nou. Hadden ze dat maar even eerder gezegd, Joop. Je zoekt mannen op, maak er een foto van, maar stuur die maar op. Everybody knows it's a long way there. Oh, everybody knows it's a long way there. Maar je bent helemaal niet te lieken. Ja, maar dan doe je het juist, dan doe je het juist helemaal goed. Hè? Je gaat helemaal tot het uiterste, want ja, als er nog wat kracht in je lichaam zit, dat doet volgens mij niet goed. Ja, alles moet eruit, hupsakee. En weet je op wie ik altijd tijdens de wedstrijd altijd jaloers was? Op mannen. Weet je waarom? Als de mannen moesten plassen, dan halen ze hem uit de broek. En ze doen de benen uit elkaar en ze gaan plassen. En wij moeten stoppen, zitten, op de hurken gaan zitten. En dan moet je overeind denken, oh god jongens, welke kant moet ik oplopen? Nou, dat vond ik heel erg. Want dat kost kilometers en de man die showt maar door. Eigenlijk had ik ook zo'n apparaat moeten hebben, maar ja, het was er niet anders. Heb hem. Hebben we? Ja. Dit is hem. Nou, staat vooraan. Gewoon met dit met opzet. Ja, dit is hem. Moe. Ja. Parijs, Kalmar. Zie je, hij was al een beetje, ik ben daar zo mee aan het stoelen geweest. Die is aan het knappen. Ik denk de aanhouder zal winnen.